vol gas. Dus echt met halve knopen snelheid hebben ze zo'n veen. Het was juist maar weer een mooi seizoen, maar in de laatste wedstrijd van de IFKS ging het dus mis. Al die scootjes zullen coalitie inkomen. Gaat dit goed? Dat is de grote vraag. Want het binnen heel soort scootjes. Nee, het gaat net goed. Er zit een grote pietje in het dorp Jestemaroon. En dat is een ervaring met een soort impact. Omdat het een behoorlijke klap wie, binnen er aardig wat onderdeelskansjaren rekken. De hele boeisel en de romp is helemaal verzet om bakbordskant. De jongen is het vurt helemaal wij. En in de voorstagspanning van de mast. Door de grote klap is het wand knapt. En in de voorstagspanning van de mast ook oude naam. Dus ja, in die zin wel een grote skeer. Maar ja, gelukkig kan we het houden skeer. En ik ben er geen persoonlijk ongemak en had er net plak van gelukkig. De skeer wordt schatten op zo'n €24.000. Het is nog maar de vraag of de verzekering alles dekken zal. Die discussie rent nou met uw verzekering en hun verzekering. En zelfs zelf nog wel wat geld bij maakt. En dat is gewoon heel frustrerend. Want 4 minuten voor die aanvaring dan heeft gewoon alles tip-top voorgekomen. Zweden, mast, bemanning en het schip leidt er picobellen voor. En best qua zielen gewoon top IFK's. Maar ik maar alleen maar hooi was dan IFK's en SK's samen zielst een podiumplak. Ja, en 4 minuten later dan de ski enorm. Had je daar enig idee over van hoe je die centen dan bij elkaar krijgen zullen? Nou ja, de stichting, we hebben het schip over de stichting van Jestemar ben er ook mee bezig om acties op touw te zetten. De wienacties hebben wat uitgebreider dan. De jongeren hebben een extra sponsorbijeenkomst en ze zullen nog wat extra donateurs krijgen om in ieder geval te zien dat we het komend seizoen er weer bij wijzen kunnen.